Ja, wat ik met het Wad heb, het is prachtig hier. En het is iets waar ik zeer vaak kom. En weet u ook waarom het vandaag dag van het Wad is? Volgens mij is het 15 jaar werelderfgoed, dacht ik. Nou, we vieren vandaag een heel bijzonder feest. Namelijk dat de Waddenzee deze week 15 jaar UNESCO Werelderfgoed is. Ja, het is vandaag heel levendig op de dijken in het hele Waddengebied. Dus vanaf Den Helder, langs alle eilanden en ook langs de hele Waddenkust tot aan het einde van de Waddenzee in Nederland bij Termunterzijl. En op 15 verschillende locaties vanwege 15 jaar UNESCO Werelderfgoed vieren we het feest van de verjaardag van de Waddenzee met een ontbijt op de dijk, zoals hier in Marm. Nou, ik neem bijvoorbeeld op deze plek de mensen ook na het ontbijt mee het gebied in. Om ook te vertellen hoe bijzonder dat gebied eigenlijk is. Ja, dus mensen krijgen en een ontbijt en een verhaal over waarom is die Waddenzee nu eigenlijk zo bijzonder. Komen mensen hier alleen nog uit de omkrieten naar de plak waar ze dan zitten te ontbijten of komen ze ook verder? Nou, ik heb hier even rondgevraagd al van waar komen jullie vanochtend vandaan? Veel mensen komen inderdaad uit de omgeving van de ontbijtlocatie. Dus een paar mensen hier uit Marm, mensen uit Blija op de fiets. Maar ik heb ook een mevrouw ontmoet net, die kwam uit Rotterdam vanochtend. Dus die hebben echt de moeite genomen om speciaal voor deze dag naar het Wad te komen. En waar komt u vandaan? Emmeloord. Ja. En hoe bent u zo hier terechtgekomen? Nou, via mijn zus. Die weet precies alle mooie dingen hier in de omgeving waar we kunnen genieten. Dus wij mogen meegenieten. Het is heel mooi dat inderdaad heel Nederland zich ook steeds meer bewust is van het feit dat we een heel bijzonder natuurgebied bij ons voor de voordeur hebben liggen. En dat we dat ook de moeite nemen om dit met z'n allen te vieren. 15 jaar dag van het Wad en ik hoor dat u jarig bent. Ik ben vandaag jarig en het is nog leuker, ik word 51. Nou, gefeliciteerd. Dank u wel. Nee, ik dacht, dat past bij mijn koor. En het is op de dag zelf. Dus ik denk, ik nodig mijn vrienden uit en we doen maar het ontbijt. Dus laten we de dij van het Waad vieren. Hier op een prachtige plak met het Sintje erbij. En we gaan lekker ontbijten. Hè? Ja, heerlijk. Ja, echt zin in. Dank je. Vorig jaar bij Zwarte Haan.